Je kijkt naar BHV Masters. Hier strijden 3 kandidaten om de titel BHV Master. Vandaag worden zij beoordeeld door Paul Wouters op hun uitvoering en stiptheid. Dit zijn de 3 kandidaten. Ik ben Marieke en ik kom uit Nunspeet. Ik ben Monique het Hart. Ik kom van oorsprong uit Groningen en ik woon in Zoetermeer. Ruud Stolk, kom uit IJsselstein. Welkom. Nou, zeg het maar. Wie van jullie is een echte BHV-held? Ja, ik. Ja, dan ik ook. Alle 3. Dat belooft wat. Marieke, challenge nummer 2 is straks voor jou. Monique, voor jou is challenge nummer 3. En Ruud, jij mag je aan challenge nummer 1 gaan wagen. Oké. Jullie worden straks beoordeeld via een camera op je lichaam. En het is de bedoeling dat jullie alle handelingen zo uitvoeren zoals tijdens de BHV-training is aangeleerd. Is dat duidelijk? Ja? Ja. Dan gaan we nu beginnen. Ik ga winnen omdat ik de andere 2 kandidaten gezien heb. Nou, daar moet ik makkelijk van kunnen winnen. Ruud, Ja. hoe is het met je hartslag? Ja, hoog. Hoog? Ja, het blijft toch spannend. Het is tijd voor jouw challenge. Je hoort straks een startsignaal. Op dat moment loop je naar de middelste lift. En vanaf dat moment, alles wat je dan doet, is onderdeel van je challenge. Totdat ik je weer kom halen. Of dat je zelfs aangeeft dat het moet stoppen, dan kom ik je ook halen. Oké. Oh. Zou jij even mij de deur open willen houden? Ja. Het begint goed. Dat gaan we nu kijken. Hallo mevrouw. Hallo. Hallo. Zou jij voor mij 1 en 2 kunnen bellen? Mevrouw reageert niet op aanspreken, aanschudden, dus we moeten er even... Weet je wat we doen? We gaan nu eerst die ademhaling even controleren. Hij gaat nu de ademhaling controleren. Ik weet het niet. Wat voor een ademhaling is. Oeh, Zo. is het een ademhaling? Ja, gelukkig. Ze hebben nog wel ademhaling. Ja, er is ademhaling. Oké, gelukkig. Dan gaan we er stabiel liggen en laten we er ook gewoon in de lift liggen. Hij kiest ervoor om haar in de lift te laten liggen. Kan. Maar buiten de lift heb je veel meer werkruimte. Onderweg. Ja, zijn ze onderweg? Ja. Top. Bij verandering moesten we weer terug. Zeg je? Bij verandering moesten we weer terug. Nu moeten de hulpverleners met een andere lift daar zien te komen. Ja. Ademhaling, gelukkig. Doet hij ook goed? Wat doet hij ene nu? hand een beetje te hoog. Hand op de rug een beetje te hoog. Mogen meer op dezelfde hoogte zitten. Zolang ze adem blijven halen. Ja. Oké, ik ga hem halen. Toch spannend. Een situatie in een lift, weinig ruimte. Ja, dan moet je improviseren. Je ontdekt iemand bewusteloos in de lift. Je zet de omstander terecht in de deuropening om de lift goed tegen te houden. En dan ga je naar je controllers toe. Beperkte ruimte, lastig hè? Dat maakt het Ja. heel lastig. Ja. Ja. Nou, toch ga je daar goed mee om. En je weet te beslissen van de buik naar de rug te draaien. Terecht. Je laat ook gelijk 112 bellen. Ja. Daarbij had wel ook gemogen dat je ook de AED gelijk had kunnen laten komen. Dan ga je verder. Ademhalingscontrole voer je correct uit. En dan beslis je door is ademhaling om in de lift te blijven. Als de situatie verslechtert, het zou een reanimatiesituatie worden, dan moet je gaan reanimeren in de lift. Dat is niet handig. Voor de rest stabiele zijligging. Pas je goed toe. Alleen Volgorde. je draaide het hoofd mee in de draai en niet van tevoren. Waardoor het hoofd en die arm in één keer als een klap meekomen. Beter was geweest om het hoofd eerst in de richting te draaien. En daarna draai je haar wel door. Je gaat over tot ademhalingscontrole door de hand op de rug en 1 hand aan de voorkant. Moet je voortaan wel met 2 handen op gelijke hoogte doen. De hoogte van de borst-buikovergang. Zodat je dan beter het gevoel kunt hebben van of de ademhaling is.
Ik heb ervan opgestoken dat niet elke situatie hetzelfde is. In de boekjes wordt niet gesproken over kleine ruimtes bijvoorbeeld. Ja, en nu word ik in één keer geconfronteerd met een kleine ruimte. Dus dan moet je improviseren. Ik ben een BHV-master omdat ik net opgeleid ben als BHV'er. En ik vind het ontzettend belangrijk om veiligheid te waarborgen in een organisatie. Ik hoorde dat hier iets aan de hand was. Ja, mevrouw, kan je misschien helpen? Wat is er aan de hand? Bijna. Ze heeft iets gegeten. Het stikt bijna. Kan u je ademhalen? helpen? Oké, kom maar. Kom maar. Wil jij 112 bellen? Wil jij 112 bellen? Oké. Moet ik nu bellen? Ja. We gaan even andersom. Oh. Gaat het of wat ik... Erin. Gaat het, mevrouw? Oh. Zou je door willen geven dat ze geen ademhaling heeft? Ik ga reanimeren. Zou je ook een AED willen halen? Ik vond wel dat het tegenviel, denk ik. Ik had toch wel dat je een soort van klein paniekmomentje hebt van wat moet ik doen? Het begint mooi, goed binnenkomen, duidelijk vragen naar wat er is gebeurd. Ja. En je gaat gelijk aanpakken, want je ziet dat het foute boel is. Ja. Dan laat je helaas toch een puntje liggen van dat je vraagt van probeer eens door te hoesten. Daarna ga je door met de klappen tussen de schouderbladen. Ja. En vervolgens ga je door naar de buikstoten. Ja. Ja? Daar mis je wat controle. Ja. Ja? Want je staat zelf niet goed stabiel. Nee. En dan zie je ook dat je de buikstoten eigenlijk niet goed naar behoren kan uitvoeren. Nee. Ik miste ook een stukje dat je ook uitleg geeft wat je gaat doen. Ja. Hè? Oh, Toch ja. heel belangrijk. Zeker bij iemand die zo in paniek is. Ja. Hè? Ja. Daarna ga je ook door, terecht, omdat het niet lukt. Je hebt ook tijdig gelijk al bij het begin eigenlijk laten alarmeren. Ja. Prima. En als je dan de tweede keer doorgaat met klappen tussen de schouderbladen, sta je weer instabiel en mis je de controle over het slachtoffer. Ja. Deze Lotus moest natuurlijk ook een stukje aan de eigen veiligheid denken. Ja, zeker. Maar als iemand Ja. echt buiten bewustzijn raakt, Ja. zakt hij in elkaar. Ja. En daar had jij geen controle Nee. over. Ik moet blijven aanmoedigen tot hoesten. En ook het oefenen voor stevig staan, dat ik dat nog even een keer moet doen. Ik ben opgegeven door mijn collega's. En ik had nu bedacht dat ik dus gewoon echt alles eruit ga halen om dus als BHV-master hier gewoon alle challenges te gaan winnen. Hallo? Hallo. Ik ben hier bijgeroepen als BHV, hè? Ja. Hi, oh. Het gaat niet goed Hi, met ik onze ben collega. Monique. Hoe heet u? Ik wil hem even van de stoel af hebben. Zou je misschien... Oh, gaat het weer? Hi, ik ben Monique. Kan je me... Hey, gaat het? Sorry. Mag ik er heel even bij? Uiteraard. Blijf jij even aan de andere kant bij. Hoe gaat het? Wat bedoel je? Oh, je zat een beetje voor je uit te kijken, hè? Maar wat kom je doen? Ik kom even kijken hoe het met je gaat. Ik ben net gebeld. Dat doet ze heel mooi, hè? Dat ze erbij gaat zitten. Ja, maar ook zo van waarom ze bij hem is. Ik zie dat hij weer terugvalt. Ik wil dat hij eigenlijk op de grond terechtkomt. Dus ik ga nu zijn stoel draaien. Maar ik weet niet hoe hij gaat reageren. Wat wilt u dat ik doe? Met de rouwtek van de stoel af. Of we wachten even. Oh. Hi, zou je misschien heel even wat voor mij kunnen doen? Ja, hoezo? Dit gaat misschien heel raar klinken, maar ik zou heel graag willen dat jij op de grond gaat zitten. Af en toe, dan ben je even weg en dan krijg ik geen contact met je. Maar ik ben zo bang dat jij straks valt en dat je misschien van de stoel afvalt en dat je jezelf gaat bezeren. Zou je dat willen doen? Dat doet ze netjes. Uitleggen waarom. Dan proberen we even. Kun jij die stoel dan even Niet te gek, weghalen? hè? Gewoon Nee. hier? Ja, kom maar, gewoon tegen de muur aan zitten. Dat vind ik wel zo veilig. Gaat Maar er hè? is toch helemaal niks aan de hand? Nee, er is ook niks aan de hand. Hé, luister. Ik heb een beetje het idee dat je af en toe even helemaal wegdraait met je hoofd. En dan maak je uiteindelijk geluiden. Misschien is het heel gek als ik dat aan je vraag. Ben je bekend met epilepsie? Epilepsie? Ja? Nee, dat zeg je niet zoveel. Nou ja, nee, dat is wel Je weet wel zwaar wat beladen is natuurlijk. Dat heb Ja, ik maar ik wil gewoon weten... Raakt hem wel voortdurend aan. En daar is niet elk slachtoffer van gediend. niet. Ja, ik heb alleen een beetje zwaar hoofd, een beetje, Ja. een beetje moe. Je bent gewoon heel erg moe. Hebben jullie ook gezien wanneer dit uiteindelijk zomaar is gebeurd? Of heb je zoiets van, dit is Dat gek? is netjes. Omstanden erbij betrekken. Ja? Maar dit, ja. Ik herken het wel. En ik heb zoiets van, ik denk toch dat we even moeten gaan bellen. Ik heb een miljoen
Ja, zou je anders 112 voor me kunnen bellen? Kunnen we misschien even vragen wat zij ons aan advies kunnen geven? Ik kan bellen. Heb je hoofdpijn? Ja, een beetje. Het is zwaar hoofd. Je hebt een heel zware hoofd. Ja. Maar je hebt wel gegeten vandaag. Ja. Ik vond het eigenlijk wel heel leuk om het zelf ook eens een keer te doen. Want dit heb ik ook nog nooit eerder meegemaakt. Dus ik vond het, ja, ik had denk ik wel goed gehandeld. Ik heb een aantal goede dingen gezien. Ik heb ook een enkel ding gezien waarvan ik zeg, nou, dat zou ik anders doen. Ja, oké. Hè? Je netjes rustig aan voorstellen. Je hele houding, rustig en ontspannen. Ja. Dat is hartstikke goed. Dat schept vertrouwen. Daarna je proberen contact te krijgen met het slachtoffer. Maar dat ging Lukte niet, helemaal. hè? Nee, absoluut Nee, dat niet. hoorde erbij natuurlijk. Ja, super. Hè? En dan heb je in de gaten zo van, dit is niet goed. Je wil hem naar de grond toe hebben. Ja. Later, toen hij weer bij was, Ja. kwam je daar weer op terug. Ja. En toen pakte hij het goed aan op een moment te kiezen dat hij bij was. Ja, dat was wel het verstand. En toen liet je hem ook zelf zijn gang gaan. Ja. Dat deed je heel netjes. Eén minpuntje vond ik. En dat is dat je zit veel aan hem. Ja, dat is een Schouder, beetje geruststellend. Ja. Snap ik. Hè? Ja. Maar je moet je zo voorstellen. Hij kent jou niet. Hè? En dan gaat in één keer een wildvreemde veel aan hem zitten. En voor de rest een goede insteek om hierbij toch, ondanks dat hij goed aanspreekbaar is, een ambulance erbij te laten komen. Ik ben nogal zo dat als iemand zich niet lekker voelt, dat ik dan heel snel een arm om iemand heen wil slaan om iemand gerust te stellen. En dat moet ik dus niet doen. Nou, ik heb goed nieuws en ik heb slecht nieuws. Het goede nieuws is, jullie zijn klaar voor deze aflevering. Maar het slechte nieuws is, het zijn geen 10. Marieke, we beginnen bij jou. Je had een beetje knikkende knieën, hè? Monique, jij brengt een persoon naar de grond en je wordt een beetje aantastelijk. En we willen geen schandalen aan onze broek hebben hangen, hè? Dat snap ik. Ja, en Ruud. Ja, jij zat in de lift. Ja, en daar bleef je ook. Hebben we zo gehoord. Dan is het nu tijd voor de cijfers. Er is 1,6 gehaald. Marieke, die is voor jou. Dan hebben we nog een 7 en een 8. Die 7 is voor jou, Ruud. En dat betekent, Monique, dat de 8 voor jou is. Gefeliciteerd voor nu, maar daarmee zijn we er nog niet. Ik zie jullie terug in de volgende aflevering. Tot de volgende BHV Masters.